Voor mij was het gewoon puur het geld wat me over de streep heeft getrokken. Serieus? But the haves and all their lies. Dit is zo'n dag, er kan er van alles gebeuren. Je weet gewoon niet wat er op je lessenaar ligt. Volgens mij is dit ook echt een last minute ding. Dit stond opeens in de agenda en ik dacht, oh wat gaaf, waanzinnige zanger. En dat is eigenlijk het enige wat ik weet en ik ga vol nieuwsgierigheid dan naar de studio toe van wat gaat het worden. Ik heb heel veel goede muzikanten leren kennen door dat soort projecten die ik nog niet kende. Ik kende Gregory Porter ook niet voordat we met hem gingen werken. En soms heb je dan ook opeens een hele uitdagende partij. Of een solo of iets waar je echt aan de bak moet. En soms is het gewoon klank maken met de sectie. Zorg dat je een goede sound hebt en je probeert er het beste van te maken. Waarom speel ik saxofoon? Dat zit natuurlijk, je bent daar je hele leven mee bezig. Dat wordt op een bepaalde manier heel erg beladen, van je bent saxofonist. Maar ik ben ook achtergekomen dat je eigenlijk pas gelukkig wordt als je dat niet zo ziet. Je ziet het gewoon als iets wat jou gegeven is. Maar als het morgen ophoudt en dat je wat anders moet doen, is ook prima. En zo speel ik op mijn best. En ik weet ook niet wat er uit deze muziek gaat komen, of het een cd gaat worden of misschien gaan we wel 10 concerten met hem doen. Daar heb ik geen controle over. Ik probeer gewoon zo goed mogelijk muziek te maken en dat doe ik op mijn manier met zo min mogelijk ambitie. Dit kon ik vroeger dus niet, hè? Zo'n tijd stilzitten. Ik moest daar rond gaan rennen. Kinderen helpt, je bent altijd gesloopt gewoon. Ja, dus precies. ik ben blij dat je even... Nou, dat is waar. Want dit is eigenlijk even ontspannen. Ja. Het is niet iemand die tot bloed open aan het Jouw krabben manier is. van ontspannen is toch anders dan die van mij? Nou, je hebt nog geen kinderen. Dus dan, Nee, dat is waar. Dus zo'n filmpje maken we eerst van jullie, dat jullie even dat jullie voorstellen en dan Oké. een shot dat jullie even recht tegenover elkaar staan en dan gaan de battles beginnen. Oké. Zo'n metropooldag, dat hakt er ook in. Het past allemaal net. Ik mocht zelfs een kwartiertje eerder weg. Ongelooflijk. En mijn broer stond al te wachten. Nu hoop ik dat we een bord eten krijgen, omdat het gewoon een hele zware muziekdag was. Het is hartstikke leuk, maar je moet wel weer op krachten komen. Ellington wordt het vanavond. Ellington. Ja, nee. Zeg maar Duke. Duke, ja. Ja, we gaan van de ene klus naar de andere. Dus ik wist het niet helemaal. Ik heb alleen gewoon wel mijn nette schoenen meegenomen. Ik heb nog wel een paar oude. Heb je oude? Weer Heb je dat liever? Zeg je? Ja, nee. Ik weet nog heel goed, als de dag van gisteren, Ja. dat toen jij die kans kreeg van misschien mag ik in Ja. de metropool, dat ik nog zo'n zei- soort van, nee, ik zei van weet je dat wel zeker, Ja. want dan word je, dan misschien word je dan wel, slaap je in of dan, Ja. dan ga je niet meer je eigen ding doen. Ja, en, precies. Voor mij was het gewoon puur het geld wat me over de streep heeft getrokken. serieus? Nee, maar Nee, ja, het is toch geweldig als je gewoon Ja. een baan hebt als saxofonist. het is bizar. Briljant. Het is helemaal bizar. En Mark, jij zei dat wel eens vroeger. Van, ja, als ik gewoon naar de Spar kan lopen en mijn broodje, mijn jus d'orange halen, gewoon lekker eten. Dat heb je echt nodig. En als je dat dan zonder dat je in de steengroeven hoeft te werken, zeg maar, voor elkaar kan krijgen,
Laat staan met een saxofoon. Dat is natuurlijk gewoon absurd. Dat is, als je dan nog één moment een soort van een beetje klaagt of ontevreden bent, dan ben je eigenlijk een idioot. Nou ja, ik ben dus een idioot, want ik doe dat wel af en toe. Soms is het ook lijden. Zit je in het orkest te wachten. Ja, Maar ja, als dat het ergste is. Ja. daarom. Oké, dan leg je Als je even... een dag hebt waar geen einde Ja, aan komt. je dan pakt moet je dop en die doe je zo heel voorzichtig. Dan duurt de dag relatief korter. Ja, dan gaat de rest sneller, zeg maar. Relatief, ja. Oh, dit wordt ook uitgezonden natuurlijk. Ach jongens, dit kan toch niet allemaal. Dat is een leuk verhaal. Wel weer iets geleerd wat ik nog nooit had begrepen van Mark, dat is zijn oudste broer. Wij zijn dus geen project van Mark. Heb ik altijd gedacht dat wij zijn project waren. Waren wij niet. Nou, dat wilde ik even zeggen. Dat is bij deze uit de wereld. Wij kwamen gewoon op zijn pad. Dat was het. Eerlijk te zijn was vandaag gewoon een beetje overleven. Omdat het zo druk was. Opnemen, repeteren. En dan nog met de broers even samen te zijn. Een beetje te hebben over filosofie, over God. Dat is wel gaaf dat je dat met je broers kan delen. Ik merk dat ik dat steeds meer nodig heb. Dat je niet gewoon voor de lol of voor jezelf speelt. Misschien is het juist dat je de hoogste ambitie moet hebben. En niet een beetje de ambitie om jezelf vooruit te helpen. Maar de hoogste ambitie is natuurlijk dat je iedereen vooruit helpt. Maar dat kan niet zonder God, zeg maar. Er moet iets zijn wat ons allemaal verbindt.